De herder is in het voorjaar met zijn kudde door het dal van diepe duisternis getrokken en heeft de schapen naar het hoge bergland gevoerd. Daar mochten de schapen genieten van grazige weiden en konden ze aansterken voor de winter die komen gaat. Als de herfst is aangebroken en de winter aanstaande is, leidt de herder zijn kudde weer naar beneden. Hij verlaat de heuvels en de hooggelegen bergweiden en voert zijn schapen naar het dal waar de warmte van de stal op hen wacht. Na alle gevaren en ontberingen verlangen ze naar rust in de veilige schaapskooi. De kudde komt thuis. Daarom zingt David in Psalm 23, vers 6. Ik zal in het huis des Heren verblijven tot in lengte van dagen. Ik zal in het huis des Heren verblijven, kun je ook lezen als ik zal in de tegenwoordigheid van God verblijven. Het betekent niet alleen dat de goede herder altijd aanwezig is, maar dat je mag leren in zijn aanwezigheid te leven en een relatie met hem op te bouwen. De goede herder heeft beloofd altijd bij je te zijn. Als je pijn niet meer te dragen is, of als geluk niet meer te vinden is, weet dan dit: hij zal altijd bij je zijn. Jezus zei in Matteüs 28, vers 20, hou dit voor ogen. Ik ben met jullie alle dagen tot aan de voltooiing van deze wereld. Dag aan dag draagt de goede herder jou. Leidt hij jou en bidt hij voor jou. Niet alleen nu, maar telkens weer. De goede herder heeft het goede voor jou op het oog. Je kunt rekenen op zijn trouw. Wat hij heeft beloofd, zal hij ook doen. Hij gaat met je mee om de hevigste stormen te trotseren. Hij omgeeft je van achteren en van voren. En hij legt zijn hand op jou. Hij kijkt je liefdevol aan en zal je nooit uit het oog verliezen. Hij roept je bij je naam, want jij wordt niet vergeten. Voor hem doe je ertoe. Bij hem zul je niet ontbreken. Hij zal je aanmoedigen om bij de kudde te blijven. Hij zal je dragen als je afgedwaald bent. Hij zal je omarmen met geloof, hoop en heel veel liefde. Hij zal er altijd voor jou zijn.